De Wereld Borstvoedingsweek is vandaag van start gegaan. Het thema is borstvoeding, fundering voor het leven. Het Academisch Ziekenhuis Paramaribo heeft ook aandacht besteed aan deze week. Volgens de Wereldgezondheidsorganisatie WHO en de UNICEF krijgen nog steeds niet alle baby's binnen het eerste uur na de geboorte borstvoeding. Hierdoor lopen 3 van de 5 baby's risico. Volgens verpleegkundige Muriel Babel wordt borstvoeding jammer genoeg niet serieus genomen door de vrouwen die net bevallen zijn in het Academisch Ziekenhuis. Ik heb gemerkt dat men dit nog niet serieus neemt. Hier, ik weet niet van elders, maar hier, dat men het nog niet serieus neemt. Maar borstvoeding is zeer belangrijk. Het is werkelijk de fundering. Want als die baby die borstvoeding krijgt, het is echt een belangrijke voeding die alle bestanddelen heeft, dat het kind gezond opgroeit. Lichamelijk als geestelijk. En dat missen onze kinderen. Begrijp je? Dat missen onze kinderen. Dus vandaar dat we nu alle moeders en de hele samenleving gaan informeren omtrent borstvoeding. En op welke manier doen jullie dat? We doen het op verschillende manieren. We gaan informatie geven, we gaan folders verstrekken. We houden borstvoedingssessies. We gaan presentaties houden. Op de verschillende afdelingen. We zijn nu in het Academisch Ziekenhuis, dus ieder van het Academisch Ziekenhuis, vanaf de portier, de interieurverzorgsters, de top, ieder gaan we informeren door middel van kleine korte presentaties. Babel zegt verder dat alle moeders de informatie krijgen. Vooral de prenatale voorlichting is belangrijk. De verpleegkundige zegt dat moeders vaak naar hun omgeving luisteren en die geven juist de verkeerde informatie door. Vanaf de zwangerschap dat de moeder al op de hoogte wordt gesteld van borstvoeding. Hoe borstvoeding belangrijk is en wat belangrijk is, het zijn de houdingen. De houdingen en dat ze ook geduld heeft. Dat is ook zeer belangrijk. Er zijn vele achterliggende gedachten ook, zie ik, die een rol spelen. Vaak denken ze van... Mijn mama geeft Bobby meer, daar ook mijn Bobby ophangen. Dat mag nog lukken mee morgen. Dan vinden ze van, ja, ze hebben geen tijd. Dat kind mag niet wennen aan ze. Dus dan proberen ze het kind zo min mogelijk borstvoeding te geven. Wat niet goed is. Kijk, borstvoeding zorgt voor een hechting tussen moeder en kind. Dat kind heeft het nodig. Dat kind heeft de liefde nodig, die geborgenheid. Weet je, dat maakt dat het kind geestelijk goed zal opgroeien. Maar als je dat kind nu al verstoot... Begreep je? Daar is de basis waar het mislukt met onze kinderen. En dan vragen we ons af van, ze heeft zanger, heeft ching. Look wat heeft je wil. Look wat heeft je regeri. En dan zeg je nog een heleboel negatief erbij. Dat is die basis. Je kan dat niet doen. Muriel Babel, verpleegkundige van het Academisch Ziekenhuis Paramaribo. Ze sprak vanmorgen in het kader van de start van Borstvoedingsweek. Deze duurt tot en met 8 augustus 2018. Het thema dit jaar is borstvoeding, fundering voor het leven.